Vandaag vond de lancering plaats van de Labor Market project. Het gaat er dus om dat in 3 sectoren in Suriname er werkgelegenheid gecreëerd zou worden met betrekking trainingen die verzorgd zouden moeten worden. We hebben gesproken met de minister, zo ook de onderdirecteur van arbeid, maar ook de projectmanager die belast zal zijn met de personen die getraind moeten worden in deze sectoren, waarbij er sprake zal zijn van werkgelegenheid, maar waarbij er ook sprake zal zijn dat werkloosheid zal afnemen. Wij voeren terug naar dit moment. Het opdoen van vaardigheden, dat heel belangrijk is en dat een heel belangrijk aspect is wanneer we praten over het arbeidsmarktbeleid. En specifiek het actief arbeidsmarktbeleid, waarbij wij dus mensen actief trainen, actief skillen in vaardigheden die nodig zijn op die arbeidsmarkt, die gevraagd worden door de productiesector. Dat is dus het licht waarin u dit project sowieso moet zien. Ik wil ook aangeven, de minister heeft ook net aangehaald dat het Midterm Labor Market Policy Document 2022-2026, die wij vorig jaar gelaunched hebben, en ik wil daarbij direct ook noemen het landelijk Decent Work Country Program 3, die wij ook gelaunched hebben, die in hetzelfde concept moet zien, dat eigenlijk gaat voor decent work, goede banen, mensen dus die eigenlijk goede banen hebben. Dus in principe, zoals de minister het al zegt, zal niet de herhaling treden, maar dit project, het beleid van het ministerie van Arbeid, als we praten over het arbeidsmarktbeleid en het Decent Work Country Program, dat is ook uitgerold tripartiet met alle sociale partners, moet u dat in dat concept zien. Dus zie daar ook al een stukje duurzaamheid en incorporatie van de verschillende beleidsgebieden. Ik wil ook iets zeggen over hetgeen u vroeg met betrekking tot wetgeving. Daar zal ik dus niet zo diep op ingaan, omdat dat niet mijn specifiek beleidsgebied is. Maar wanneer we dus praten over het aanscherpen van arbeidsmarktinstrumenten, dan kunnen we natuurlijk niet aan de zijkant laten wetgeving. Want sowieso, als we bijvoorbeeld praten over de directe bemiddeling, dat is een van de afdelingen die aangescherpt zal worden binnen dit project, dan heb je natuurlijk een wet arbeidsbemiddeling die daar van toepassing op is. En als wij binnen het ministerie moeten kijken van we zullen wat zaken moeten aanpassen om daadwerkelijk dat ding goed te laten werken op die arbeidsmarkt. Wij hebben een Project Implementation Unit die per 1 juni haar werkzaamheden heeft gestart. En zoals de minister het ook al aangaf, dit project is niet door 1 nacht ijs gegaan. Er zijn consultaties aan vooraf gegaan, er zijn onderzoekingen aan vooraf gegaan. Verschillende stakeholders zijn geïnformeerd, geconsulteerd, er zijn projectdocumenten, er zijn procedures waaraan wij ons moeten voldoen, niet alleen binnen arbeid, maar ook van de IDB. Dus wij zelf van het ministerie en de PIU hebben ons gecommitteerd om dit project daadwerkelijk voortgang te doen vinden. This project is very important in the sense that it's all going to be all about results and impact. What do I mean by results and impact? We want to ensure that we do all we're going to do with this project and the resources available to the ministry, that at the end of the day, people that will be trained, people that are seeking job, they will not just be trained or graduate from training, but we will track it in a way that we ensure that high percentage of people that are trained will be linked to a decent job. So not just about training, but to ensure that we support them, we link them to, with all these productive services that we identify, that they eventually get a job, okay? And also, we will work with different stakeholders, not just working arm of the ministry alone, but any organization, any entity, that are very relevant to this project, to work with them to develop their capacity, like things like train the trainers, things like, helping with modernization of their processes, things like development of labor market information system for the ministry that will be linked, like a unified system that will be linked to all our stakeholders as well. So in order side that institute, parastatals, entities will be able to track what they have been doing. We believe that they are doing it,
But, is it the process, is it digitalized, is it modernized, is it efficient, is it effective? If we need data, can we get data from you? But this project is going to invest in digitalization, transformation into modernized way of doing things. And that's development of capacity. Of course, the project is going to look at, contributing significantly to the national government response to poverty reduction. So what do I mean by that? When people that needs job are able to get job, the poverty rate will be lower, and of course to economic growth as well. The more people that are able to get a job, the more people are able to get income, the economy is going to be boosted as well. So we are looking at for concrete impact. So it's not just going to be we're doing program, training people, but it's going to be strategically implemented to ensure that at the end of 5 years or continuing, we can see testimonials, we can see transformation, we can see someone that without a job from point A goes through a training to point B, and after training, they just don't sit at home, but they're able to get an income and sustain their families and, become someone in the society as well. Again, emphasis on technology development. We are in 2023 where we can benefit from best practices that's happening all over the world, best practices that has worked in other countries. Why not apply it to the context of Suriname to ensure that we get things at where it's supposed to be. Then another emphasis is the coverage and accessibility. Yeah, the project is going to go to the interior, it's going to go to the hard-to-reach areas of Suriname. We're going to be mobile units, to ensure that our people in other areas are not left behind. They have the equal access. And of course, priority is going to be given to our women as well to ensure that our women have the equal opportunities. And, there's another component of the project that looks at taking care of the hindrances, for hindrances in terms of, I want to come to a training, I want to get a job, but I have children, nobody to take care of my kids, nobody to, I don't have transport. So we're going to work with different institutes and partners to ensure that we address the challenges, the hindrances, to empowering the people that we want to empower. And lastly, what I would like to say is, again, sustainability plan. It's going to be a huge part of this project. We are not just going to be doing things, but we're going to look at a way to do them to ensure that the ministry is empowered to continue post the loan. The institute are empowered. They have the capacity, they have the resources, they have the training, they have the mindset, they have everything to be able to continue whatever the project's impact will be at the end of 5 years. Dit beleid is erop gericht om ervoor te zorgen dat sectoren, productiesectoren, andere sectoren in Suriname toch wel voldoende arbeidskrachten kunnen beschikken. Suriname wordt inderdaad geconfronteerd met een aantal zaken die er plaatsvinden. Eén is brain drain, ja. We weten ook dat er inderdaad ook sprake is van een mismatch tussen vraag en aanbod voor wat betreft de arbeidsmarkt. En ik denk dat dit project toch wel kan voorzien in een specifieke behoefte die er is geconstateerd bij deze 3 sectoren, namelijk landbouw, toerisme, met name ecotourisme, en dienstverlening, met name ICT. We hadden vorig jaar hebben we als arbeid wat skills assessment gedaan met sectoren. Daarover heb ik u geïnformeerd voor RVM's. En tijdens die assessments kwam toch wel steeds naar voren de behoefte die het bedrijfsleven heeft aan bepaald kader. Namelijk kader met relevante skills, kader die goed is opgeleid. En wij denken toch wel dat dit project in die specifieke behoeften zal voorzien. Omdat we dan voor de eerder genoemde sectoren ervoor gaan zorg dragen dat we mensen gaan trainen. Zodat ze toch wel die skills hebben die gevraagd worden door de private sector. Mijn collega's zullen daar wat dieper op ingaan. Maar laat me dan ook daarbij direct zeggen dat dit project gericht is
op burgers van Suriname. We willen die trainen, zodat ze toch ook wel kans maken op het betreden van de arbeidsmarkt. We weten ook dat er een aantal zaken plaatsvinden op onze arbeidsmarkt op dit moment, waarbij uit een vacatureonderzoek onder meer is gebleken dat sommige vacatures heel lang niet vervuld kunnen worden. En nogmaals, middels dit project hopen we toch wel dat we kunnen voldoen aan de vraag van de sectoren in de eerder genoemde 3 sectoren, zodat ze gauw kunnen beschikken over de mensen die ze nodig hebben om te helpen die sectoren verder te ontwikkelen.